En die ene hier met die baklijst nog in. Ja. Ja. Het is gewoon echt heel erg fascinerend. Ja, kwalitatief, het ambacht. Ja, dus ook, die moet je echt ook zien, hè? Die moet je echt als schilderij zien. Met die toch, daar is dat een textuur. tekening weer, hè? Ja. En nou is het echt een schilderij. Ja. En zo mooi dat kantelen de hele tijd. Ja, Ja. Ja, vind ik ook. Dus daar hebben we Hastelorius. Ja. Zetten we daar een ja op? Wat? Ja, wat mij betreft. Ja? Ja. Oké. Het is een beetje knullig van toets, om het zo maar te zeggen. Ik denk van ja, het idee spreekt me wel aan, dat mistige. En Ja. Ja. Maar dan denk ik, ja, Ja. krijg net. Ja. Of zo. Nee, krijg net. Heb ik ja. ook. Ja. En dan, daarom zeg ik dan... Op basis van de inzending wou ik hem heel graag zien. Ja. Maar je hoopt dat er iets meer gebeurt dan... Ja, als je door je ogen uit bekijkt, zeg Ja. maar, dan denk je, Ja. oké. Ja, leervlak, maar als keus pakt het me net. Het is me net spannend genoeg. Nog eens dan nog twijfel? Een beetje, ja. Ja, ik ik niet. ben er net helemaal 100% nee. Ik heb ook in twijfel. Nee. Zo zeggen van. Ik kan me best voorstellen dat je zeg maar hier verder in gaat, hè, als maker. Ja. Maar dan moet je het nog meer stileren. Dan moet je wat meer diepte in de verf krijgen. Dan, Ja, dat is wel... ja, het blijft nu een beetje vlak. Een beetje, Ja. Dus zeg maar de thematiek, als je daarop doorgaat, moet je hem verder uitdiepen. Vind ik. Ja. Voor mij is dit nog niet ver genoeg. Ik ben net helemaal het zoeken, maar het zit er mij een beetje onder twijfel. Ik vind dat het echt... Het zit lekker in de verf, het zit mooi in de kleur. Ja. Het onderwerp en inderdaad dat kantelen en dat... Ja. Ja, het is wel een fascinerend ding. Dus ik zou je nog wel even hoe nadenken willen. Oké. Of nog even een gesprekje Ja, over. ik ook. Ja. Oké. Ja. Dit is gewoon bam. Ja. Ja. Ja, dat is zeker positief. Als compositie, naakt is altijd heel gevaarlijk. Het is heel naakt, het is altijd kan heel makkelijk worden. Hoor. Want naakten, het gaat goed. Nou, een mooie naakte vrouw. Maar dit is het wel een... Het wordt geforceerd, maar het heeft ook wel iets fascinerends en nieuwsgierigs. Ik twijfel je nog hoor. Ik zou dit gewoon nog even... Misschien kan het al even... Dat is altijd na mijn foto, dat is natuurlijk Ian. Maar ik vind, het stiet er wel. Het is een mooie, grote, goede plaat. Het klopt wel, of zo. Ja. Ik heb er een hekel aan. Maar dat is gewoon persoonlijk. Ja. Maar dat maakt het ook wel weer goed. Want dan vind ik het ook wel mooi om er doorheen te kijken. Even door mijn persoonlijke Ik vind het wel... aversie. En ik vind dit een wel een bijzonder fascinerend ding. Ja. Wat mij irriteert, maar dat is ik persoonlijk, is dat hout. Ja. Ik hou van geleerd. Ik ben net helemaal het zoet door de compositie, maar ik vind het materiaal prachtig. Het is ook goed in, de kleuren is dat. Ja. Maar het effect is prachtig. Ik heb een twijfel. Ja. Volgens mij zijn we daar allemaal heel enthousiast over. Maar we moeten het wel even zeker weten. Ik heb Steven nog niet even over gehoord. Ik vind de grafisch heel sterk. Maar in die zin dan is het vaak weer gemakkelijk omdat het draaien vlakken midden. En omdat bang, bats, boom. Ja. Maar dat kan heel erg fout gaan. Heel fout Of het en geen kan goed. goed gaan. Dus ik heb daarom zeg ik van ik vind het twijfel. Maar wel aan de bovenkant twijfel, maar ik ben er net. Ik zou het helemaal met je eens zijn. Waren het niet dat er nog van alles gebeurt. Daarboven links in de hoek. Dus het kantelt ook weer. Het is letterlijk het wit. Wit Wit eromheen. Het is heel simpel. Ja. Het is bijna... Ja. Heel consequent uitgevoerd. Ik ben 100% voor. Ja, ik ook. Ik ben maar 60% voor dat geval. Maar dat gemiddelde van nemen, dan is het er toch. Als keus dan net, weet ik het nog net, maar zeker een twijfel. Ik Minimaal wil even meer weten. Ja. Ik wil heel graag even De andere doorpraten. kant die is zwart. Ja, twijfel. Ik vind het heel moeilijk, maar het is wel een fascinerend beeld, ook wat er gemaakt wordt, zeg maar. Het is niet... Het is mooi gestileerd, mooie kleuren gekozen. Ja. Ik was hier op basis van de foto heel nieuwsgierig van. Je moet het in het echt zien. Ja. Maar het blijft me te veel een jasje, zeg maar. Ambacht. Maar again, nee. Als er wat meer mee was gebeurd, dan was het goed. Maar kwalitatief is er groot respect voor. Ja, ik ook. Ja, ik zeg nee. Ik ook. Okay. Een hele goede twijfel. Aan de bovenkant twijfel wat mij... Wat ik heel goed vond, is dat het om de hoek geschilderd is.
Ja. Vond ik wel heel mooi. Zo van, net even, want er zijn natuurlijk wel meer van dit soort versteelde werkjes gemaakt. Maar ik vond de keuze om het heel klein te doen, terwijl het onderwerp groot is, vond ik er goed aan. Eerst woordje, twee hele strooltjes. Om daar nog die spanning in te krijgen van een schilderij. Ja. Dat is verschrikkelijk knap. Ja. En dat is voor een stil leven, maar dat is het eens, hè? Een stil leven. Vind ik dat wel heel bijzonder. Dus absoluut zeker twijfel. Ja, fascinerend. Ja, vind ik ook. Ik vind het... het kan heel gauw vervelend worden. Maar hij slaagt er toch, hij of zij slaagt er toch in om net heel vervelend te worden. Dus ik wil hier... Ik stoor me wel heel erg. Op de lijst. Ja. Ja. Dat is echt... Ja, en ik heb ook wat problemen met de lucht. Ja. Dat vind ik jammer. Dus ik vind het, voor mij is het niet 100% raak, zeg maar. Maar er zitten tegelijkertijd hoe weer langer de schets, hoe zoveel meer- leuke dingen in.